Je hebt maar smoordrok midden in de nacht. Ja, dat klopt, ja. Hoe laat hebben we het nou? Dat is 12 uur en tot jouw 6 moeten we werken. Hoeveel nachten doe je hem achter elkaar? Meestal is het 2 weken. En zo nou en dan heb ik wel eens uitzitters naar jouw weken. Dus dan ging het een beetje van nou hoeveel de meeste de vrijwilligers een nacht in willen. Dus je zit er echt een heel soort in de nacht? Ja, dat klopt. Vind ik echt leuk. Ja? Ja, het is vol rustige. En ja, het verdient ik wel lekker. Dus, Ik heb het wel op een nacht, ja. Ja, dan doen we daar lekker vrij en nou ja, 's nachts lekker rustig. Ja, dat bevalt me wel. Maar hoe jij maar zo sliepen? Ja, maar ja, meestal ben ik een uur die al die van bed houden, dus dan heen dan wordt het aan het dag. Nou, ik vul de spuitbussen, dan zorg je dat er een ventiel op komt en aan het einde van de rit doe ik het gas erbij in. dus de ene keer komt verf van de auto's in. Sommige komen lak in, er komen remreiniger komt in. Maar we hebben, ik op lijn 8, er komt bakvet in. Want op de basis, hoeveel spuitbussen komen je dan uit de fabriek? Tussen de 70 en de 80 miljoen spuitbussen. Het komt in een doosje en het wordt opstapelen. En ja, dat vind ik wel mooi. Ja, ik ga altijd in de bouw zitten, dus dit is heel wat anders. Dus ik vind dit licht werk en ik vind het gewoon leuk, leuke collega's. Want hoe laat Masto? Jelde Zuiden. En hoe laat lijkt dan in bed? Als ik een beetje raad naar huis ga, dan lees ik 6 uur lees ik in bed. Wat is het mooiste moment van de nacht? Dat we in de huis staan, maar ja. Ik denk de pauze van 3 uur. Meestal dan kak je wel wat in tussen 2 en 3 en dan kan je om 3 uur een mooi een bakje koffie drinken. Ja, dan kleur het er helemaal op. Werk ze nog? Ja,